Elke nien weer te zelfs wel oer in. Ze hier een mooi lot. En dat hele mooie lot, dat wij juster verzilveren. De winnaars van de 160ste PC zitten hier aan tafel. Johan van der Meulen, Reense Pieter Hiemstra en Hielke Bruinsma. Ja! Twee, Ja, dat komt natuurlijk, maar ja, nee, ik heb nogmaals, ik stel hem nooit en ik gun het hem van harte, dus tuurlijk. Nee, maar goed, ja. Maar als Johannes Wester die vertelt dat die puntendeling, hè, wat wie het treien, Verdij, Sais van Johan. Ik vond het wel een beetje inspiratie, ja, ik wel een beetje, ja, de best foutloos keert en dit en dat, ja, ik denk, wij was nog hinnen weer om het verhaal. Dat was van ik hem bin. Ah, ja, dat dacht ik niet, maar ik denk, ja, ik heb heel stiekem toch het wel. Heel stiekem een beetje, oké, maar nee, maar ja, ik gun het hem, dus prima. Ja. Johan, maar welke gedachten heeft u eigenlijk op de hele dag eigenlijk omstapt? Met welke gedachten? Winnen. Ja, ik heb de hele dag zo, het wordt uw dag. We hingen het lat al mooi. En op een gegeven moment hebben we van een moment in gezegd, het wordt uw dag. Nou ja, maar die gedachte heb ik de hele dag leeft. En die, nou ja, dat hebben omzet in focus. En, ja, want het boekje van Reense Pieter weer nog een beetje leeg, achter zijn namen. Wel een keer in de finale en een keer in de tweede prijs. Doe heeft natuurlijk al vaker, er is een keer PC-kenning geweest. Doe wist wat het is om de PC te winnen. Hij is hem 2 keer gewonnen. Ja, tot op dat moment heb ik hem 2 keer gewonnen. Dus ja, dan stap je wel bepaald. Als die finale stap je wel heel oor zien als die man, denk ik. Hè. Maar wij gingen die hele dag dezelfde gedachten. Dus als het er een zegt al zo, ja, dat ben van die plakken, dat wil het altijd. Maar dan ben ik plakken bij, ja, daar slaagt het net. Dat het er een zegt bijvoorbeeld bij Bitgen. Nou ja, die kan volgens mij nooit verliezen in Bitgen, dat wil het altijd. Dus ja, dan ben ik blij dat we dit hier bij Bayern ben in Bitgen trouwens. Maar nee, we hebben de hele dag met die focus leeft en gewoon maar de gedachte van wij kunnen winnen. En nou ja, hadden we het match, dat hebben we die. Ja, en die heese stem is van Juste Jong. Daar ben ik al bang voor, ja. Maar laten we even zien, nou ja, de mooiste momenten van Jim op de dag van Juster. Johan van der Meulen van Bittermolen. Reense Pieter Hiemstra van Sint-Jaren. En Hielke Bruinsma van Middenscheer. Feel my way through the darkness. They tell me I'm... Wie wanneer het, zoals gelijk, het zo'n toerwerden van Peter Gezien om dit niet een keer te gaan. De bal is best op, die heeft achterin, maar hij wordt pakt door Hielke Bruinsma. Dit betoert nooit de tweede list. En neem maar van mij omdat we haar op het eind van de dag nog wat zien komen.
5-0. Dus dat is een droomscenario om zo te beginnen natuurlijk. When I'm wiser and I'm older, all this time I was finding myself. Op die stand van Skinner 4 Wisten en 6-2. Bal achterin bij Jibbe Hansma. Die bal gaat kweer. Ja, die bal gaat kweer. En er is een einde aan deze partij. Die je misschien iets meer spanning verwacht. Is het echt een appeltje en een eitje van het toer van Johan van Meulen, Reense, Pieter Hiemstra en Hielke Bruinsma. En scherp in joh, hè? Maar we zijn mes scherp. Nou dacht de zitbal, Jirre. Ik denk, nee, ik ga boeten. En plop, dan toch nog binnen. Die loopt op de Dienstraat, maar de opslag. Achterin bij Hielke Bruinsma, rocht in de boppen. Ja, en daar is dan toch dat gejuich. En het enthousiasme en de blitzkip. En ze zijn tevreden, want ze gaan naar de finale. Het publiek verwachtte dat ik een beetje van ze. Ze waren ik de favoriet in het eerste blokje. Maar Johan van der Meulen, dus Hielke Bruinsma en Reense Pieter Hiemstra gaan uiteindelijk naar de finale. Wat gebeurt hier? Strieker. Een strieker. Kun je dat nog eentje inhouden? Hij had de broek er maar op jou bezorgd. Nou. Ja, hij had het kleer. Ja. Het genietje en het lijntje van San Cornelis Terpstra hier. Maar de toch wel vrij serieuze gezichten van Hielke Bruinsma en Reense Pieter Hiemstra hier. Strak. Ja. Door van hem hulp. Weer op Cornelis Terpstra. Nee, dit is er net. Hielke Bruinsma. Daar staat hij bekend om. Zelfs is er een gunfactor van bij Gleeks Cornelis Terpstra. Lang geblesseerd West. Wat denk je van het verhaal van Johan van der Meulen? Flashy Mem komt keertje in België. Toch de Else reis naar je hoe zien ziekenheid. Die letter ek verstoren. Dan heb je maar één doel. Waarom komen in het Fries gekeertsen en de PC winnen. En dan is hij nou heel dichtbij. Van der Meulen. Van de overwinning. Hij rekt hem helemaal verkeerd. Oh, Johan van der Meulen, wat gaat er dat door die kopje? Ja, dat is er nog. Leeft nog, Jacob. Het tonkje naar boeten. Demonstratie bij Johan van der Meulen. Maak het hier daar. De bal. Weg voor. Ja, weg voor. Oh, Johan van der Meulen. Dan is er de demonstratie bij Johan van der Meulen die toch bij gouden oren neemt. Nou, vol zitballen en de bal gaat erop in de bal. Ja, het is al de winning van Johan van der Meulen. Oh, wat zal derde emotie grut bij deze. Ja, Johan, wie een heel soort ballen voor. Maar die zitballen die winnen direct wel degelijk natuurlijk. Maar dan woest heel graag deze PC winnen. Natuurlijk, elke nieuw wil hem graag winnen. Maar dan heeft van diezelfde kant wel waarom. Na die avontuur in België, wat net voldier. Heeft spelen ik met de gedachte om op te houden, eigenlijk. Ja, dat was in mijn omgang, ja, absoluut. Ja. En dan woest eigenlijk nog één ding. Dan woest nog een keer die PC winnen. Nou, dat was mijn ultieme doel om een game te zeggen van je moet op een gegeven moment doelstellingen hebben. En op een gegeven moment, toen ik weer kwam uit België, ja, toen belandde ik wat in een subtop. En nou ja, op een gegeven moment knak ik me weer om. En op een gegeven moment goed keertsen. En dan kom je bij deze twee fenomenale mannen. Nou ja, en dan weet je dat het erin zit. En dan, nou ja, dan ga je wat een valse start. Maar mijn doel weer echt om nog één keer die PC te winnen. Dat is mijn absolute doel. En waarom dan? Waarom precies? Ja, weet ik niet. Dat is, ik heb hem 2 keer gewonnen. Ja, en dat is al wel zo lang geleden. Ik heb een doel, je moet doelstellingen hebben en dat heb ik hartstikke wies, maar ja, dat ziet die winst jipper bij die als bij oren? Want ik denk dat elke keer ze vreetje, ja, elke nieuw wil natuurlijk de PC winnen. Ja, clear. Ja, tuurlijk, logisch. Ik denk dat hij wat bewezen wordt. Voor hemzelf. Dirkje van Wout, de coach. Ja. Als je de laatste jaren dat er al ging, dan wie het net zag. Hij weer al ging en iedereen zei, Johan kan er helemaal niks meer van. En toen hij naar België te gaan, is geen succes geworden. En volgens mij had er een enorme drive. We hebben vorig jaar op het eind van het vorige jaar zitten.
En dan zei hij van, hoe is het om me heen te zitten? Ja, want hij moest nog wat lichter worden. Ze maakte er nog meer aan. Ja, ik zei, dan moest nog wat lichter worden. Dat had er echt niet in. Het er keihard vertraind. Ja, dan gaat er een ijsziek en dat hier net warm had. Maar Nee, het ijsje weer aan het begin van het seizoen en dan springt ze over een sletje heen en dan je die koerbonken keer steken. Ja, maar hij vond Van der Moor wel mooi trouwens, want Van der Moor kreeg een sms'je van Klaas Westra. Ja, hij zei, hartstikke gefeliciteerd met deze prijs en deze overwinning. Hij zei, ik hier het nooit bedacht. Hij zei, elke ding die weer omkwam is van België, die had eigenlijk nooit dat ze in normale niveau hellen. En hij zei, dat winst gewoon in het tweede seizoen, nooit dat het weer omkwam is de PC. Ja, dat vond ik ook heel klasse. Dus dat sms'je kreeg ik van de Moor. Dat is wel mooi. Ja, dat is heel mooi. Ja, dat is dus eigenlijk de hele dag het hele goede gevoel hè, van het maat hoe wie de bedij. Nou ja, net alleen bij mij. Ik denk dat we allemaal zitten trainen hier. Ik heb eigenlijk in een moment gewoon dat ik straks die van de senior of zo. En wat ik zei, constant 10 uur. Van we moeten gewoon wel scherp blijven. En we moeten tussen de partijen terug. Dan wil je wel wat slowig. En dan wil je nog wel eens inkakken. Maar ik heb het gevoel helemaal net hoorn. Nee. Op een gegeven moment wil ik nog wel even tikken. Misschien ben ik dan wat zenuwachtig, ik weet het net. Maar nee, ik blijf zitten. Nou, en hij wil ik niks. Nou, ik denk, hij ik net. Voor de finale, hij is dat druk, jong. Ja, nee, maar wat doe je dan? Ja, praten en gek, joh. Hij klom in de benen springen. Ik denk nou dat hij wou net zin had en dat zou in de weg nou. Ja. Die is het al eer? Nee. Wat wil je? Van bewust. Nee, hè? Maar daar koest ik gewoon net tussen komen voor die finale. Het wil alleen maar praten en dit. En nou, wij zien er wat echt van tikken. En, maar nog even goed, want het begon natuurlijk al oude manje al en met het lot. Want je hebt hier, elke die zei het al, je hebt hier gewoon een mooi lot. Bob is het blokje met al je eerste klasses. Maar hier heb je een speciale tactiek toch voor, of net? Ja, ik denk dat die vraag beter naar Johan stel ik is, want die heeft er een hele theorie voor. Oh nou, Johan, barst los. Wat is de theorie van het lot? Ja, daar komen we. Een slokje? Nee, daar komen we op dat punt. Nee, we gingen voordat hij het afspreekt, had ik een beloekensoer. Dat was het gelukkig aan. Nou, ik heb een 3 keer het lotje lutsen en de wie 3 keer het winnen lotje. En voordat wij op het zoeken wien voor de lotting, hebben we een op het zoeken weg. En toen dacht ik bij mezelf, ja, eigenlijk het maakt eigenlijk ik net. Ik heb op een gegeven moment is het gelukkig een keer op vanzelf. Ja, toen zie je het me in de koornbus, want ik heb het net verteld. Ja, totdat we naar voren gingen, toen zei ik ze ring en Luke Doven bij. Ik heb dan een beter gevoel bij. Nou ja, hij kon op dat moment echt niet waarom natuurlijk. Dus, die is er al. Dus ja, uiteindelijk hij pikt de goede eruit en we gingen van het podium aan en ik tik je mee op een kont. Ik denk van ja, dat is dus het gevoel. En nou ja, het gevoel het gelukkig goed uitpakt. Ja, nou, het pakt goed uit en je wint de eerste omloop, maar je skinnen 4 eersten en de tweede omloop gaat het prima. Maar dan in de hele finale, zijn je altijd Pieter Dijkstra en die, dan rent het stroef. Is dat gevoel zelf weg? Nou, nee, zeker niet. Nee? Ik voel mijn gevoel ook niet stroef. Maar de beleving, de echte beleving ontbreekt misschien. Ja, nou ja, ik denk dat ze op zo'n dag altijd een partij ertussen heeft dat er een iets minder moment in zit. Nou, dat ben misschien 10 tot 15 minuten. En daarna waren we er weer. We waren wel scherp, de focus waren wel. Alleen ja, de slagen vielen net even niet aan onze kant. Nee. Zullen we even een chance stikje, fragment uit de hele finale. Johan weer in de hoofdrol? Johan in de hoofdrol. Hij brengt de bal weer boven het perk. Ja, jongen. Wat een prutserij in deze hele finale. En ik weet niet wat het is, maar... Het is mat. Ze missen niet eens een pier. Er zit totaal geen beleving in. En dat je hier Safi binnen, dat je pleert kennen voor de finale. Dan moet je branden willen, dan moet je het gas opfretten willen. Dan moet er een beleving in zitten. En dit is sadeo dat maar Nou heren. Ja, werk Germ. Waar is Germ? Je thuis bij de kachel in de wommels. Ja, ik denk dat wij hartstikke scherp waren. 4 omlopen. En daar staat de krantenkorpen erop naast. Dus de focus staat overal in. En dat moment zie je nou ja, dat is misschien een peerlijtse foutje, dat misschien een peerlijtse foutje, hun slaan een pivot. Ja, dan kun je heel snel weer gelijk komen om dat zeg maar te zeggen. Nou, toen we 4 draaien inderdaad, volgens mij pakken wij die kids ik net. En wij beginnen mooi 4 fjouwen, nou ja, en volgens mij doe je boven. Nog in boven en in boeten, nog in boeten volgens mij. Nee. Ja. 2 boven van mij en 2 boven van mij. Dus ja, we beginnen dat die fjouwbosjes ook gewoon goed. Ja. Uiteindelijk win je, maar ja, wie wordt helemaal knap verdijen. Want op een gegeven moment is 12 heel eerst hij die bal om en die laatste 2 bal die poets wordt. Ja, dat is wel focus, denk ik. Ja, maar daarom de 2 van die focus die je er altijd wel wist. Ja. Dan nog eventjes, want Jim komt dan in de finale en dan is het natuurlijk afwachten. Waar kom je dan in die finale? En ik denk dat Jim ook een beetje rekening mee houden hier van dat zal Getanne van der Bos en die wil worden. Nou ja, op voorhand houden we er zeker rekening met dat je Van der Bos in de finale treffen. En de tactiek wie ik al uitstippelen. Ja, nee. Ja, dat is van tevoren weet je hoe je tegen hun kaatst. Maar we hadden het weekend ervoor natuurlijk 2 keer Six Bierum Arem ook tegen hun kaatst.
Nou ja, Sex Bierenman zei gewoon niet een goede doen en wij gewoon ook. Was wie de tactiek al van tevoren? Ja, dat is de al onbekende tactiek. In eerste instantie probeer je Teken uit het spel te halen en de bal met de opslag naar Daniel. En Zo min mogelijk bal voor Teken. Ja, nou, als je die in de rol helpen, dan is dat een van de beste uitslagers die er op dit moment rondloopt. Ja, En, maar goed. En Van der Bos natuurlijk van de bal. En zien dat je van Daniel scoren kunnen. En dat was ook dat zeer zeker de tactiek van Cornelis. Want het was, dat leidde dik bovenop. Ja, neemt het dan maar al, Cornelis, het parcours van Tjesse Steenstra. Hij je hem eigenlijk die hele finale een beetje volgen? Nee, dat zei ik. Wij zijn naar de kluik ingegaan. Hij zit in die BM. Hij zit in de BM dan. Ja. Nee, maar wij hebben eten en even bij de masseurlijn. En toen hebben we het op de radio weer. Toen werd het volgens mij 3 eerst een leak en toen 4 draaien en toen 4 draaien. Dus nee, wij hebben eigenlijk helemaal niks meer mooi maken. En, Nou, even zien naar de lijst opslag van Cornelis. Cornelis Terpstra, daar komt er. Op die Soisfjouwer, brengt de bal voorin. Oh, hij zit erin. Daniel Liesger ligt de bal stuitje. Dan kan Teken Triemster er net niet bij. En dan is de finalist vorig jaar de premie de favorieten voor deze 160ste BC. Ja, dan wil ik even naar de coach, Dirk-Jan. Eventjes de glazen aan de kant. Want ik wil even naar de coach daar. Want Van der Bos is dan uitskekelen. En daar hier natuurlijk wel een beetje mee rekken mee houden. Wat verhoort het er dan? Want ik kan me voorstellen dat Jim van der Bos ben je de underdog. Maar in het parcours van Steenstra ben je in één keer de favoriet. Ja, dat klopt. Jean Cornelis die het publiek sowieso wel op een hoorn. Dus daar moest ik rekening mee houden. En op zich is de aaibaarheidsfactor van de partuur is wel groot. Dus dan, de schets is goed. De tactiek om naar de hacker uitdacht om mij een opdracht in die jongens het veld te sturen van schakel Cornelis uit. Heb ik nou zo uitdacht. Ik denk, nou, Hielke, die wie draaien omlopen echt fantastisch. Nou, en die zoer in het begin toch opzietje dat we hun tactiek om Reensje dan maar uit de partij te spelen. Maar Reensje wie ik scherp genoeg. Dus ik heb gewoon gedacht van nou, Cornelis heeft een zwiere partij in voort. Die moest echt een soort doen. Die is fantastisch. Echt een winnaar. Maar ik denk nou, ik wil het wel chance nu. En dan kan ik heel bij de partij de tactiek altijd nog maar omgooien. Maar die man is echt geweldig slaan. Ja. Heel simpel. En het credo hier, wie ik van altijd rustig bij jou. Hè. Zelfs dat er een strieker het veld op komt, strakke koppen. Ja, ik denk dat het beeld is dat wij er met z'n tweeën naast elkaar staan. Ja, dat is het toonbeeld van focus. Wij waren zo scherp die dagen en dat beeld drukt dat heel goed uit. Je bent net onder de indruk. Nee, dat nou wel. Nou wel. dat is helemaal niks man. Hij is niet heel aan de kont, hè? Maar show die strakke kopjes. En Cornelis, die is helemaal... Ja, maar ik zei ik weet niet precies wat ik nu zou, maar wij zijn ook constant bezig. Nou, volgende bal weer en wij willen wel maar de partij bezig. En de shit van Cornelis en Jacob die staan met de handen omheen en de lights en ik hier naar de bron. Ja, nou ja, wij hier een orenplan. Ja, maar had het nog van invloed West? Savisa die strieker? Nou ja, dat was het gevaar. En wij waren goed in de startblok, maar we stonden in eerste en 2-0 voor op dat moment. En ja, die keurmeester, of ik weet niet of er iemand uit het publiek was, die hield hem teugen, die wou hem beet houden. Ik denk, nou ja, prima, afvoeren en weg en weer door. Want wij waren gewoon, we hadden de geut al aardig te pakken. Ja, en toen Cornelis, die jut het wat op en die man liet hem los en ja, die liet hem zijn gang gaan. Ja, dat kwam meer door Jacob en Cornelis, die zei, nou, doe maar, het kan wel even. Ja. En die hadden misschien ook wel het gevoel van, we kunnen wel even rustig gaan. Maar de partij wie nog maar los nou? Ja, maar ja, dat was wel 6-0 direct de eerste en was klaar. Ja, dat is zo. Nou ja, de terug te winnen. Dus ik denk dat elke niet het wel Oranjes is. Die zitten hier aan tafel. We hebben nou ontnodigd dat vooral Oejem gewoon. Maar er is zelfs nog volle meer gebeurd op het dag van Juster. Dit we even naar die orenhichtepunten. Hier slacht het van het Friese volk. Voor de winnaars van Vlienier, Hendrik Tolsma, René Anema en koning Thomas van Zuiden begint de dag traditioneel met een ritje in de koets. Mooi zo'n traditie? Nee! Nou, meneer, het jij er toch echt wel bij, of net Thomas? Ja, geweldig is dat. We hebben wat oors nou. Ja, we maken er mooi dag van. Goed idee, Thomas, doe dat. Maar wil eerst even die bal inleveren. Thomas van der Meer, Sonjo, even naar voren komen willen. Ja, laat je er maar om. Even herstellen, Westra. Thomas van Zuiden. Ah, dan hebben we de goeie. Van Zuiden levert zijn bal in en onderwielst dreemt Cornelis Terpstra al van die bal. Wat binnen verwachting zou je Cornelis? Qua waar bedoeld of... Ach, als er zelfs maar een maatje kist. De partij in de eerste omloop is die tussen de broren Triemstra. Bouke, de jongste, verliest. Maar is toch net ontevreden. Ja, we hebben mooi keert, vind ik zelf. En ja, dat gaat erom toch? Nou, Bouke, het gaat toch echt om die koningsbal. Volgens Van der Wij, die het zijn laatste PC kist, weet dat maar al te goed.
heb ik mijn oranje gewonnen, dan heb ik misschien wel jongen. Ik denk dat de oranje poetsie voor de eerste prijs oranje, dus die moet van mij wezen. Dus vandaar, ja. Ja, leuk betocht, maar Cornelis die weet nou al dat het niet wordt. Van der Wij en zijn maten gaan er in de tweede omloop maar skiën 4 eersten roemeleer al. Sanoski hier Van der Wij net van regen. Nee, maar goed. Ik heb natuurlijk een hele mooi succes gedaan. Op dit veld. Sorry hè. Nou, Cornelis, dat had Van der Wij ook net verzinnen. Want verliezen, dat doet gewoon zeer. Of net, man? Nou, ik heb het wel zeggen, ja. Ja, klopt. Ja, klopt. Ja, dat is natuurlijk logisch. In de hele finale gaat het crescendo met Gert-Anne van der Bos tegen Triumfstra en Daniel Iziger. Ze komen maar skiën 3 eersten var. Maar wat gebeurt er dan, Daniel? Wat er dan gebeurt, dat moet ik wel weer omzien, dat weet ik niet. Nou, let maar even op dan. En die bal gaat bompen. Daar komt Daniel. Brengt hem achterin, maar Cornelis Terpstra. Ja, dank wel. Een slappe bal, een hele sluwe bal, een hele sluwe bal. En de versjocht Daniel Iziger hem van Sloin op. Ja, dat zeker. Er zijn een paar slagen die me op dit moment even ontbreken. Cornelis zocht er de lol wel van in. Ek van der Strieker, die in de finale op het veld komt. Uw verslagjouwer zeg. Johan van der Meulen is minder onder indruk. Het laatje vergeet Cornelis Terpstra uiteindelijk als hij in parcours de finale verliest. Het is gewoon jammer dat we het net doen hebben. Dat het meeste zeer. Maar wat zou het Bassie dan ook altijd maar weer? Hé, Adriaatje, wat er ook gebeurt, altijd blijven lachen. Ja, zelfs dat wie de finale natuurlijk. Wat zit je er nog bij van die finale? Weet je hem alles nog? Weet je hem alle slagen nog weer waarom te hellen? Allereerst zeer zeker. De eerste wel? Nou, de eerste. Alle slagen dat niet, maar het verloop van de partij dat in grote lijn zeer zeker. Ja, want is het een partij die je hem heel lang bijblijft? Ik hoop het wel. Ja? Ja, ik won een beetje Het resultaat, maar het resultaat. Ja, nee, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Zeker weten. De hele dag eigenlijk. Ja. En hoe je zijn hele dag beleefd hebt, ja, dat vind ik wel apart dat we dat zo mooi zien trein die in hebben. Gewoon echt die hele dag, dat doet mij het meeste bij. Die hele dag de focus gewoon erop en dan zie je gewoon even stil. Ja, dat is mijn momentje, dan kak ik meestal een beetje in. En dat je dan het veld eigenlijk weer opstapt en hup, bam, dan ga je weer. Ja, dan weer weer, bam. Bam. Ja. Maar heeft er wel eens een moment gewoon, hij er überhaupt wel eens een keer doorheen zitten van het mis? Nee, dat zei ik eigenlijk helemaal net. Gewoon het moment dat we het veld weer opstappen, hup, ik door het mofje weer om en ik ruis je nou kleren en dan ga je weer. Ja, ik voel weer gewoon goed. Ja, en Johan, waar hier de tocht, hè, want we zijn deze keer al, van in april, dan brust die een skienbonken. Dan is het een rollage. Dat is frustrerend natuurlijk. Dan mis je de start van het seizoen. Net alleen van mij, maar ik van die man natuurlijk. Hè, maar die een geweldige, zoals Dirk Jan ook al zei, die een geweldige voorbereiding. We staan er al fantastisch op. Dus alle middelen winnen om een heel goed en mooi seizoen ervan te maken. Nou ja, en dan mis ik dus een aantal weekenden. Nou ja, dat heeft natuurlijk wel impact op je parcours. Dat kun je gewoon net omheen. En op een gegeven moment, ik heb me dus heel hard weer omknakt bij Visio 0 verwacht, bij Anton Kingma. Die had, wist heel gauw weer waarom? Ja, die had ontiegelijk lang maar mee bezig geweest, eigenlijk alle dagen. Want hoe lang heeft het uiteindelijk worden? Nou, het herstel? Het herstel, toen ik de voet brut. En toen was het precies 4 weken dat ik op een loopbaan stier. En dan 4 weken, 4 dagen, toen sloeg mijn eerste bal op. Dus dat is ontiegelijk het gang. Ja. Maar ja, daar heb ik wel heel keihard werkje met mooi Anton. Maar en heeft er nog les van? Of helemaal net? Ik heb er eigenlijk helemaal geen les van, nee. Helemaal net. Nee. En hoe wil het van Jim? Ja, want Jim kijkt dat hij kijk je telefoon, ja. Ik blijf met de poort omheen op de bank. Ja, dat was dat is wel leuk. Ja, we dachten dat het een grapje was. We hadden iets over de app en in één keer stuurt hij, ja, ik laat het ziekenhuisfoto. Nee, ik ben onderweg naar de eerste hulp. Ah, grapje. Ja, nou ja, die denkt, ja, de gek met je. Ja. Dat besef, dat daalt wat langzaam in en dan komt er dus een fotootje vanuit de wachtkamer of van uw OK, ik weet niet waar het was. Eerste hulp en dan denk ik, oh ja, nou ja, dan hoor je eens wat is er aan de hand. Nou ja, dan komt het verhaal. Nou ja, dan denk ik, dit kan niet. Dat bestaat niet. Nee. Dan geloof ik het in principe nog niet. Ja, totdat het poortje echt in het gips zit. Het mooiste van het verhaal weer, nou, ik wie eigenlijk een beetje lilke die man, maar die eens Pieter voetballen kreeg wat te lang terug. En dus ik wie er maar direct aandacht bovenop van, jongens, stop je nog maar dat voetballen, want die hoort dat moet krijgerskop en dan ben je wat rijden. Wie krijg je de relatie dan? Ja.
Ja, stap je zelf doen, 14 en daar ben je, nou ja. Maar de hoen toch weer? De hoen weer lekker mooi. Ja, ik vind de hoen weer mooi. Ja. Hey, Racing Pieter, is die carrière nog verslaan eigenlijk? Er is nog maar 28, toch? 28? Ja, klopt. Ja. Is de carrière nou, is die nou klaar? Nee, absoluut niet. Nee? Dat is kening. Ja, nee, ja, klaar. Dit was wel iets wat er nog ontbrak. Ja, een kleinigheidje. Nou ja, een klein grote, ja. Het is wel iets wat er zeer zeker bij hoort. En dan denk ik van, dus ik ken maar, ik heb er nou 9 keer over gedaan, maar ik heb het beste maar binnen. Ik bedoel, had je nou nog een keer jongen in iedere route aan had, Ja, dat ga ik niet. Dat rest niet op? Nee, dat denk ik niet dat ik dat opred, nee. Nee, maar het is natuurlijk wel de kroon eigenlijk op die sportieve kidscarrière. Nou ja, ik denk dat het de kroon van iedere sporter is. Dat je, 1, de per se winnen mag. En dan 2, koning ook nog warm aan. Ja, dat is geweldig. Ja, heeft er wel zo dreamt? Nou ja, het skiet wel zo bij. En Ja? Met name dat het... Johan, dat hij niet onder de indruk was van die Belg. Maar dat kaartje wat kreeg wel voorbij was en niet in ons voordeel. Dan denk je wel eens van het zult dan niet zo'n dag worden dat ook tegen zit. Maar we waren, dat zeg ik zo scherp, elke keer sprak maar weer de 6. Dus ja, dan maar er is toch wel even een beetje twijfel dus in die finale. Nou, twijfel, ja, dat skiet dus in een split second door je hoofd. Dan denk ik van, godverdikke. Nou ja, dan die bal, ik denk, ja klaar, bam, Johan heeft hem 2 keer gewonnen. Die weet wel hoe hij een partij uitmaken moet. Ja, toch? Ja, bij de middeling voor. Ik denk, die tweede wel iets beter. Ik denk, dan 3 keer is zeer zeker scheepsrecht. Ja, precies. En het is natuurlijk traditie dat dan het wint het parcours. En die wordt dan huldigen in het dorp van de koning. In dit geval wie dat? Sint-Jabik. Het einde van de PC shot er al jarenlang hetzelfde uit van het winnende parcours. Eerst al die felicitaties en dan wordt de koning bekendmaken. Alsjeblieft. Een eerste pilske en daarna gaat het winnende parcours traditioneel naar het wemplak van de koning. Om daar huldiger te worden. Maar dat weer dit hier oors, want er weer eerst nog een huldiging in de Koornbeurs in Frencher. In Sint-Jabik, het wemplak van racer Pieter Hiemstra, zag je de meesten al tinken. Waar bloot uw koning? Even terug het gedienstje zien. Nee, hij is er nog net. Intussen is het feest in Frencher nog volop aan de gang. In Sint-Jabik gaat het gedienstje nog 1 keer riepen. En ja, eindelijk is daar aan de bus en kan het feest los. Het is heel weer hetzelfde noemer wat dan weer omkomt. Hè? Hier, We Are The Champions. Je kan natuurlijk vaak oefenen. Maar Rens Pieter zei kreeg Johan, dat is natuurlijk wel eens een keer vaker gewoon beslissende momenten. Hè? En dan moet hij een keer goed vallen natuurlijk. Want zij hadden er nooit doorheen zitten eigenlijk. Hij stond er wel eens doorheen zitten. De dag van Juster. En dan misschien de finale. Nee, de finale net. Je komt er 4-0 voor. En op een gegeven moment ben je zo'n oermacht. Dus ik had er net een moment doorheen zitten dat wij het net pakken zoen. En dat ik dan 2 keer die bal voorsla. Want op een gegeven moment, dat laatste keertje, dat pakken we net. Maar van mijn gevoel wie het toen al uit. En dus op een gegeven moment, de ontlading kwam dan net, maar van mijn gevoel weer clear. En op een gegeven moment, dan moest ik me nog een keer focussen en nog een keer op scherp stellen. Ja, en dat slagen dan even net. Maar ja, clear natuurlijk, zo'n laatste bal uitmaatje, je denkt er wel even nooit van, Maar begin net te knagen. Ik bedoel, die in is dan, die is dan behoorlijk voor en die oren scheelt dan misschien 10 centimeter of misschien nog wel minder. Het knaagt nooit. Nee, het knaagt nooit. Tuurlijk, je gaat wel even in je om, je denkt er wel even. Maar ik net te lang, dus dat valt er wel mooi. En zat er eens een site, we staan 4-0 voor. Het gaat 2 keer mis. Het kan ik wat leiden. Uiteindelijk kon het wat leiden, ja. Maar ja, op een gegeven moment, ik wist van mezelf zeker dat het goed kwam. En dat ik maakte het dan zelf uit, maar die kweerslag van Jacob, maar clear. Ja. Het is nog een keer uitmaken, dat wie in 2000 dat is even een hele oren PC. Maar gewoon en 2006 ik trouwens. En 2006, maar volgens mij 2000 4 gelijk, 6 gelijk en dan heeft hij de bal. Ja, ik geloof het al, ja. Ik geloof het al, hè? Omdat het zo mooi is, even zien? Ja, nee, ik vind omdat het zo mooi is. Het wordt stil. Sst, zei het publiek. En Johan van der Meulen.
Hij maakt het waar. Wat een druk loopt er op die jongens die schouders. Brengt de bal achterin. Oh, Daniel Liesiger let hem vallen. Daniel Liesiger let hem vallen. Hij denkt dat de boeten is. Maar de bal zit. Ja, dat wie ik, maar dat wie even wat tinkst als het is een beeld waar we om Sjost. Ja, hij bloot mooi. Was het nou winst of dan winst? Ja, de beleving en ontlading is lieke grut. Als ik dit nog zeg, had ik serieus. De ontlading, dat bloot gewoon spectaculair. Ja, hè? Het is eigenlijk vergelijkbaar. Ja, absoluut. Ja. Wat is zo altijd om tinken blowen als om deze dag? Wat bloot je het meeste mooi? Toch de focus en het kameraadschap misschien en gewoon met z'n trein, gewoon alles? Ja, vind ik wel. En haast foutloos keert ze de hele dag. Op dat moment, dan maak je de steen en zei ze altijd, ja, dat is heel makkelijk praten, maar dat is, ja, je dacht het allemaal wel even. Ja, en dat heet soms dat heet net, dat heet ik misschien net in de hoorn. Nee, dat heet je zeker niet in de hoorn. En dit moet kijken hoe je erin stapt en ja, het is ook heel moeilijk te verklaren hoe je dan die focus wil krijgen. Ja, maar dan kom je het bij kan ik me voorstellen, en dan weet je van, ja, ik bedoel, het is de 31 juli, het maakt je goed gebeuren, maar ja, als het de goede kant op valt, dat weet je net. Toch? Ja, nee, dat weet je net. Ja, dat weet ik. We hingen van een bos, hingen waren in Holle in de finale. En dan krijg je in één keer het Tjesse Steenstra. Ja, misschien teken dat ik van ja, dit maar we maar in principe makkelijk pakken kunnen. Onderschatting? Ja, dat keer denken. Maar goed, daar kan ik een goed persoonsie hebben voor hem even. Een goed persoonsie? Ja. Dirk Jan. Je weet gewoon op een gegeven moment dat die man gewoon je weet die man gewoon een geweldige partijtje van de Bos in die keer. En daar moest gewoon alles uit de kast, alles. Dus die man in principe wel een dubbele omloop maken qua concentratie en qua beleving. Ja, en je weet er als keertje elke keer weet dat je de omloop de nooit, als je zo'n heeg niveau hellen, dat het die omloop de nooit, dat het heel moeilijk is om dat nog een keer te doen, zeg maar. En uiteindelijk zit er maar jaloer tussen, maar dat niveau hellen is voor het net weg. En dat wisten wij ook. En toen zou in het werk van, hadden we nou voort in het begin er bovenop kletsen en we komen voor, nou, dan ben je wij koopman. Ja, want Cornelis hier keerst, moest eigenlijk zeggen, die hier de put eruit. Ja, Cornelis weer op. Die had zafval in die partij jong. Nou ja, en want hier zei in de farmwest van de hele finale hier dat regelen. Ja, het is alweer achterom natuurlijk, maar dat weet je net. Hij had een Ik denk dat je dat niet vergelijken kan. Maar wij weten het zelf uit ervaring Arem. We hebben de tweede omloop van de Bos. Ja, dat is 100% concentratie in de voor. En wij winnen die partij 5-5-6-6. En daarna, ja, dan kak je toch enigszins in tegen een Lijnsma. Ja. Nou, of Talsma, hoe je het noemen willen. En dat was, ja, dat was net op precies in. Die pakken ze de tweede omloop, dat is 5-1. En dat hoort eigenlijk, als wij kaarten wat we kennen, dan hoort dat zo te wezen. Maar je hebt nooit wel het parcours voelen, misschien weet je hem nou echt prijs met pakken kinderen, blow je hem nog lang bij elkaar? Ja, dat is koffiedik kijken. Dat koffiedik kijken, dan was het gewoon rond het CC, ja. Ja, wij blijven nou wel even bij elkaar. Oké. Dat denk ik zo goed? Zeker weten. Johan? Ja, dat denk ik volledig mooi in dan. Absoluut. Hartstikke mooi. Nou heren, we nemen nog een slokje aan en blow nog even zitten hier in het PC-café. Nou, dadelijk keer weer naar het Scootjesjournaal en vanzelfs weer het Frieske Nijs in Joet. Nog een hele gezellige jongen. Dag. Dat zul je net te maken.